Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Is dit een meisje al hier boven? Ze zijn heel gezellig, ja maar. Ja! Ik ben al even bezig van Welcome to the Village. Tot 4 uur hadden we hier een jeetje feestje. We hadden slingers op hang. En we hebben een fantastische band in de studio. Want ik had ze oranje weekend nog zien op het Oeral Festival. Ze gaan, mag ik het al vertellen jongens? We hebben beginnen. Ja, oh wacht even. Je gaat naar Moskou. Wij gaan naar Moskou. Holy shit! Ja, nou, dat tocht mijzelf ik, ja. Dat tocht mijzelf Ik ik. weet niet hoe holy shit in het Russisch klinkt, maar... Geen idee. Maar ik denk dat ze wel begrijpen. hoe leuk is het Welcome to the Village Festival voor je? Ja, dat is machtig. We hebben er op de eerste keer spelen dat we hier. En Oudrond hier ik. Nou, dat is een dik feest. Een machtig mooi festival dat hier in Lauw het kent, zeg maar. Ja, en hoe het zich ontwikkeld had, hè? Nou, van Leeds Festival nou tot in, ja, misschien van het grootste festival van Nederland, maar wel bekend festival. Wat zo'n boeking binnenkomt, ik bedoel, je moest in bij in Middelburg en dan dus even naar Moskou, wat maakt dat ik al hier uit. Maar denk je wel, hey leuk, even een extra aandacht. Nou, zeker in Leeuwarden. Want er is daar ja, een soort van thuiskomen. We hebben al je Friesen en Leeuwarden, Snits in Friesland. Ja, dat is altijd prachtig. Ja. Let's play some music. Daar komen we voor, hè. Hoe heet het nummer? Bermuda. Oké. Broken Bros Assembly!
Arjen, Sjors, Nick, Joël, Luc, Ronaldo en Pieter Klaas. Aan ze zwer, maar eerst maar even naar Martin van der Meer, want die hier zwit op een kop, die had hier leuke dingen hier ophangen. Martin, welcome to the village. Lokweeske, bijna 5 jaar, hè? Dankjewel, ja. 5 jaar. Ja. Omschreeuw het festival eens een keer. Wat is het voor die? Het is voor mij vooral één heel groot feest. Echt een heel groot dorpsfeest eigenlijk. Ja, echt de grootste die je kunt bedenken. Het is echt te gek. Ja. Muziek, kunst, goede sfeer. Ja, van alles. Lekker eten, mooie mensen, goede sfeer, midden in de natuur. Ja. En een gigantische organisatie. Ook dat nog, ja. We zijn best wel gegroeid de laatste jaren, ja. Ik ben laatst bij jullie in die hal geweest waar je dan allemaal dingen maakt. Maar dat is gigantisch, man. Ja, dan zitten we nu 2 maanden in of zo. En alles wordt er gemaakt. Het hele festival qua opbouw met de locatievormgeving en de podia en de aankleding. Alles gebeurt daar nu. Begin de zenuwen wat te komen. Het is natuurlijk pas 21 juli de eerste dag. Maar... Ja, dat is toch alweer over 5 weken al, zeg maar. Ja, het gaat wel rap, hè? Best wel snel, ja. Begin dan ook al stiekem op buienradar te zien of doet dat net? Nee, meestal een week van tevoren. Ja. Maar meestal komt het wel goed. Is die een grote vriendenclub? Viel het samen? Bijna wat neo-hippie-achtige sfeer? Hippies weet ik niet, mijn vrienden zijn we wel. Ja. De club wordt wel groter, maar iedereen zit wel echt in een positieve vibe. En ze vinden het vooral echt heel leuk om gewoon hier aan mee te werken. Dat is echt gek, ja. Goed, al die mensen, mijn naam, ik even straks maar praten. Er zijn al je vrijwilligers, mensen die al die verschillende taken gaan nemen gewoon. Ja, klopt. Ja. Ik ga er straks graag van die. Te gekke band, hè? Ja, heerlijk man. Ja. Feest, ja. Hey, de woest ook heel lang broken brazekjes in. Ja. Dan jij ervan en denk je, nou, dan moeten we eens even live zien. Nou, dat wordt hem dan weer net. Nou, en dan steen ze in één keer hier, jongen. Machtig, echt machtig. Ja, je moet je gewoon... je keer zo volle mij. En dan je moet je gewoon een super vette theaterspektakel maken met deze muziek. Dit is echt... Dat wordt fenomenaal. Ja, geweldig dit. Ja. Moest er haast in hingen? Ja, jongen. Ja. Nog een nummer? Ja, graag. Spelen!
Iedereen zit gewoon lekker mee te genieten. Oh, heerlijk. Ben je nou helemaal in stront naar elk optreden of net? Ja. Want als we er net binnen, ja, dan hebben we iets mis in. Dan hebben we iets verkeerd in. Ja, energie. Energie, dat is het belangrijkste. Moskou, maar Peers Moddergaard wil je maandag nog uitnodigen. Prima. Ja? Bielsteen, ik ben zo weer bij hem rond, want Anke Bielsma staat hier. Deze maand je eens een keer in Moddergaard hebben, in Peers of in beide. Ja, ik zei, kijk, die kan wel eens buurtdeel komen. Ja. Maar nou nog net, want je maakt een speciale dag. Ja, we gaan 24 en 25 juni. Of 2 dagen mag ik zeggen. Ja, hij is 2 dagen achter elkaar. Maar op Sneurs hebben we de dive van de visserij, 24 juni. En dan heb ik een dive vol muziek. Jack Bottleneck komt ook, 4 uur middags. De hele dag komen we nog de trein op. En mensen kunnen kanaal naar de dik zien komen. Ze kunnen... Wacht even. Ja. Wacht even waarom? Kanaal naar de dik zien komen. Vind je dat net heel cryptisch? Hast je wel eens een kanaal naar de dik groep misschien? Nee, dat al net. Maar ik wil het wel zien eigenlijk. Ja. Hoe doe je hem dat? Nou, ik dacht al, die vraag komt, dus dan kijk ik nou aan. Wij hadden 2 karters voor de dik te lezen. We hebben voor het eerst in 1943 we kanaal oer de dik gebracht. Mijn harder bootje. En dan neemt de gedeputeerde dat in ontvangst. En dan gaat Frits Wester ze veilen. Ja, en dan, maar de hele dag kan mensen het pruwen, ze kunnen langoustines, dat belietse kreefjes, kan ze ook pruwen. En het is gewoon een hele gezellige dag. Er is een groot podium en er is de hele dag muziek. En de vrouwen van Boulevard komen jongen, we hebben Shanty-koor, we hebben popkoor van Wierum en Jack natuurlijk. Ja. Good old Jack. Nou, let hem maar spelen, dat komt wel goed. Maar ze moet bij de vis bij horen, want dan is er aan het bukje te vol. Hè? Ik zal Nou, hoor je even. heb ik voor hem wat, hè? Nou, ja, dat ken ik nog, ja. Vette visjes, gezonk dan. Ja, dat is een goede bodem, hè? Ja, goed, joh. En wat doe je nog meer dan? Want het is 2 dagen. Ja, het is 2 dagen. Het is de oude garnalenfabriek van Moddergaard. Het is het enige garnalenfabriekje nog in Nederland. Ik was juist bij de koning en de koningin. Daar hebben we eten. En daar heb ik uitgebreid over verteld. Net in wil leeuwen dat er in Nederland echt nog maar één zo'n fabriekje is. Maar het is echt zo. Het is in Moddergaard. Maar ik weer even waarom rewinden. Koning en koningin. Ja, daarom ben ik een beetje laat. Ik kom krijg bij. Oké. Maar er is een restaurant die dat zo heet? Nee, bij de echte. Nee, wacht even. Wacht even. Ja, Volkert. krijg bij. Dat sleept kanaal door de dik en dat eet mij Maxima en Willem? Ja, en prinses Beatrix. Serieus? Ja, juist er. Ja, tuurlijk. Naast je er nog zo uit. Juist Keurig. nog, Wie wie dat? in het paleis op de Dam. Ja. Ja. Nou ja, je komt eens ergens. Ja. Er was juist een krimpsymposium en dat gaat dus over cultuur brengen in de gebieden. Dat we eigenlijk de uitkomst ervan, dat kan de regio redden. Dus muziek, kunst, allerhande theatrale activiteiten. En dat is zo een van de reddingsmiddelen wijzen kennen. En we hadden juist ermee op praat, maar een heel veel mensen van burgemeester Maastricht, Delfzijl en Oerelwaai en het Koninklijk Huis weer dus ook. En daar koest gewoon mee praten. Ja. En daarna eten. Dus wij hadden een hele mooie show daar gewoon. Verdraaid aardig hoor, dat is leuk jongen. Dat pittoreske Peersers Moedergant, oh, leuk hoor. Je moet wel even Nederlands praten. Ja, daarom. Ja. Ik leer het al. Ik denk net dat ik daarbij zitten moet, want dan weet ik niet. Dat is geen goeie... Ja, het heel leuk. Dat is echt heel gezellig. Ik ben hele leuke mensen, heel toegankelijk. En zij ben uitgebreid geïnformeerd over de garnalenfabriek. Dit is hem. En wij gaan maar een hele grote visjes daar komende sneu los. Komende sneu, de 24e. En de dag daarna, dan hebben we de dag van het wat. Dat is eigenlijk aan de hele Europese kust. Noord-Europese kust. Dan hebben we een lezing, Zilte Teelt in de Terpentijd. Dat is echt heel nieuwsgierig. Want wij denken altijd maar dat we vecht zitten in het water. Terwijl in de Terpentijd ben meest een kampioen eigenlijk in het leven met de zee. En we zijn pas begonnen te vechten toen de dieken er lijnen. En dat is heel nieuwsgierig. Ja, en mensen komen het water op en er zijn ook bijna activiteiten. Het is gewoon een hele gezellig weekend. Net stenen maar erheen. Nou, mevrouw de koningin. Ja? Dankjewel. Bij deze de koningin van PS Moddergaard. Zullen we het zo doen? Tegen met dieren. Gaan we bij deze erop. Anke, tegen dank, succes. Dan gaan we er vooral heen. Ach ja, je komt nog eens ergens. Zullen we nog even? Ja, lekker. Nummer van het nieuwe album. Ik vind het best. Hier staan we hem al. Nee. Nee, nou, verrassing. Oh. Eerst nog net zo natuurlijk, maar en van Willem naar CD zien. Dankjewel. Mensen van beeld. En we geven we aan. Kerst tussen opzetten. Ja, we beginnen eraan alleen op praten. Doen we. Spelen? Doen we. Live. Broken Brass. Nee.
Broken Brass Ensemble, nog goed fjouwer buisten, guys. Ik had het album in de hand, daar gaan we straks wijdwijdig goed praten, maar het album is uit Astonishing. Ik mag bij me horen volgen, want die is hem hartstikke jatten, hè? Ja, ik weer haast naar huis te gaan, maar die album in de boeze. Lekker goed, nice. Een van die knapen die hier een mobiele pinautomaat bij hem. Dus Oh, shit, ja, dan rekenen we even af. Ja, hartstikke mooi. Goed, we gaan eerst even... Nee, met Watskip, maar straks verder mij. Welcome to the Village. En welkom waarom vanuit de studio, de grote studio, de Noorderwien Live Studio, maar het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat we toch een beetje een feestje vieren. 4 jaar bestaan van Welcome to the Village. In de periode uitgroeit toch een begrip in heel Nederland. Straks vrijwilligers en al die horen mensen moeten het oer dat festival. We hebben gasten in de studio. Zea zal straks nog optreden. Het Leeuwarden Collectief, die krijgt nog in Manchester West binnen. Die hebben al hier wel links bij het festival. En natuurlijk Volker, mijn steun en toeverlaat van deze media. Altijd druk, maar van allerhande zaken. Best misschien nog nooit op Welcome to the Village West, maar ik denk wel dat gevoel deelst en ik begreep van vrijwilligers iets opbouwen en dat soort zaken, hè? Ja, want dat is heel belangrijk. Dat je mensen hebt die mensen al iets graag willen. Ja. En dan kun je hele mooie dingen maken. Als alle kappen dezelfde kant op staan. Ja. En ik heb het bijvoorbeeld juist direct jongen. Hier is in Spannem een Ierpeloft. Ja. En het hele dorp die mooi. Ja. Dat is uniek. Ja. Dat je zulke dingen dwang kent. Ik vind dat fantastisch. Ik ben even door een hal. Jan, we zijn best op ziek, nee. De gebak is al op. Nee, het is altijd cola, maar ik heb wel eens Rivella, maar dat is het net. Best wel ontzeur. Hij is wel lelijk. Hij is lelijk. Nee. Tja, hij komt hier allemaal een knieptang gewoon zetten. Ik ben mijn leven net veilig hier achter de bar. Ik door het net meer om. Dat was mijn kerel, man, jongen. Best wel levensgevaarlijk op mijn kind. Ik ga naar Jamila. Jamila Faber is stadskunstenaar, maar ze doet nog volle meer. En dus ik verbonden met Welcome to the Village Festival. Leuk dat je er bent. Welkom. Nou, dankjewel. Hoe is het bestaan op dit stuit als kunstenaar? Nou, wel best. Ja. Maar druk? Ja, altijd druk, hè? Ja, dat... Nee, maar ze projecten erin op dit stuit? Ik heb er nu 2 gehad. En ik heb ideeën voor het 3e project. Maar dat... Mag je nog niks over zeggen? Nou, mag wel, maar dat wil ik gewoon niet. Precies hetzelfde. maar ja, er begint wat ritme erin te krijgen. Dat kun je je voorstellen, zo'n functie die je dan krijgt, dat maakt ook wat op gang komen, denk ik. Ja, het is wel even wennen van wat is nou precies mijn positie in de stad en in het culturele klimaat in Leeuwarden, maar ook in Friesland, Nederland misschien. Ja. En nou, daar komt nu een beetje handigheid in. Komt er protte reacties op, dat het überhaupt best? Jawel, best wel veel, ja. En ook veel mensen die me dan ineens kennen en dan met me komen praten en zo en even vertellen wat ze ervan vinden, meestal positief. Dus dat, hoe is dat? Want dan toch een beetje bekendheid. Vind ik wel mooi. Ja, nee. Ja, vind ik wel mooi. Ik denk even voorzichtig informeren. Je weet het maar nooit natuurlijk. Want als kunstenaar kun je soms ook in een heel eigen wereldje leven willen. Hè? Om die dingen te matchen. Ja, maar als ik echt eventjes gefocust wil werken, dan ben ik thuis. En over het algemeen zijn daar niet zoveel mensen die dan met me willen praten. Dus... Oh, nou wij wel. En dan ben je hier, Johatek. Vertel eens, wat is voor jou Welcome to the Village? Wat zeg je? Wat is voor jou Welcome to the Village? Nou, een van de favoriete plekken van de wereld. Ja, zeker. Dat is heftig. Ja, zeker, maar het is ook een hele mooie plek. Ja. Ik ben er nou een paar keer geweest. Een paar keer als artiest en een keer als bezoeker. En elke keer weer valt het me op dat de sfeer zo goed is. De bezoekers zijn allemaal heel lief en zorgzaam en rustig en opgewekt. Maar ook de organisatie en backstage. Want als artiest zijn, dan kom je natuurlijk ook backstage. En ik kom op veel festivals. En dat is vaak wat gehaast en niet altijd even vriendelijk. Terwijl bij The Village is het echt... ook de mensen van de organisatie zijn allemaal blij dat je er bent. Ja. Dus dat geeft een heel warm gevoel. Ja. Voelt je welkom? Heel welkom, ja, zeker. Ja. Wat vooral spelers toe Welcome to the Village? Wat is het dwaan? Dat weet ik nog niet zo goed. Dat is nog een beetje... Moet nog uitkristalliseren? Nou, het is nog een beetje of ik iets ga doen of niet. Maar als ze de dag van tevoren bellen, dan weet ik ook wel wat te doen. Dus, mooiste plak van de wereld. Kan ik vragen om achter de vleugel mij een drumcomputer in ieder geval 2 nummers te doen. Eerste. Welke kies het? Het eerste liedje, hoe noem ik het? Nou, ik noem het Zwaai naar de mensen. En dat is wel een beetje een heftig nummer. Het gaat over een jong iemand die terminaal ziek is en er straks niet meer is. Dus Dus als iedereen thuis vast even de tissues erbij pakt. Top. Ik jou daar de studio. Jamila, live in Noorderwien.
Nou, dan ga ik maar spelen. Hè? Ja. Ik heb ook een tape recorder. Misschien is het grijs. Misschien is het wit. Misschien is het zwart. Misschien is er een hemel. Misschien is er een hel. Misschien is er niks. Misschien kom je terug. Ik ben Misschien blijf ziek, je weg. ik ben zwak, Misschien kun je nog wat ik zeggen. heb liever Naderhand, een straks, zak over als mijn het hoofd. afgelopen is. Ik ben ziek, de anderen zuchten, de anderen fronsen. Het is voor hen ook zwaar. Iets verschuiven. Maar misschien Dus ik zwaai naar de mensen, naar de meeuwen op de brug. Ik blaas kusjes, kusjes, kusjes. Ik kus mijn dochter nog een dag. Ze zien. Ze zien je nu. Dan ook. Moeten ze Als het kijken afgelopen is. als ze mij zien bijna dood? Huilen ze mijn tranen of houden ze zich groot? Ik ben ziek en dat komt niet meer in orde. Kun je wel toekijken. Veel te jong en veel te vroeg. Het gaat voor mij Misschien geen kun je wel overal laten dat ze het worden. niet weten. Misschien kun je wel alles meemaken. Zo groter worden. Ouder worden. Dingen leren. Dingen vergeten. Dingen doen. Dingen laten. En vooral haar. Nu nog zo klein. En straks groot. En op een dag is ze groter dan jij nu bent. Dan maakt ze dingen mee die jij niet mee hebt kunnen maken. En jij bent erbij. Ze is niet alleen. Jij bent erbij. Niemand is alleen. Jij bent erbij. Dus ik zwaai naar de mensen, naar de meeuwen op de brug. Ik blaas kusjes, kusjes, kusjes. Ik kus mijn dochter nog een dag. Dus ik zwaai, ja ik zwaai. Ja, ik zwaai. Oh. Ik kijk nog één keer om. Indrukwekkend, Jamila. Straks dat ze nog een hoort, blijf lekker zitten, want wij gaan eerst nog even weer natuurlijk over het festival praten. Dat we een beetje op vooruitblikken en net alleen op het 4-jarige bestaan, maar natuurlijk op het festival zelf. Onderneemt, en ik weet het uit eigen ervaring, met het Watertruck Festival, vrijwilligers binnen onmisbaar. Daar heb je een baas van nodig. Jort, dat bent toen een beetje, hè? Ja, een beetje wel, ja. De coördinator noemen ze het officieel al. De vrijwilligerscoördinator, ja. Ja. Hoeveel volle mannen rennen daar om per zo'n weekend? We zijn nu aan het groeien naar bijna 600 vrijwilligers. 600? Ja, 600 mensen. Die allemaal iets moois doen voor het festival, ja. Hoe regelt ze dat? Hoe komen ze bij die? Hoe organiseer je het? Nou ja, in februari dan gaat het aanmeldformulier online. En we hebben inmiddels zo'n goede community dat er
echt een vaste groep is van die echt ieder jaar zich opnieuw aanmelden, zeg maar. En dan staan ze in ons bestand en dan nodigen wij ze uit en dan geven ze meer informatie. Ja. En dan komt de roostering en dan mogen we 600 mensen een rooster gaan geven. Ja. Ik hoop dat er een app van is of een programma, of mag dat echt zelf doen? Dat moet je echt zelf doen. Oh my god. Ja. Volgend jaar dat? Ja, dat zou ik net kennen. Nee, dat lukt mij net. Dan komt het op een kap verkeerd. Voor de vergadering, hoor. Nee. Ja, maar het is leuk hoor. Het is een flinke klus, maar het is echt heel mooi om te doen, ja. Ik neem aan dat ik meestal een voorkeur aan je aankennen. Van ik wil graag dat of dat doen, of ik ben daar goed in. Zeker. Kist toen alle wensen eigenlijk een antwoord, ja? Nou, mensen kunnen voorkeuren doorgeven, 3 voorkeuren. Okay. En we zorgen er eigenlijk wel altijd voor dat ze binnen die 3 voorkeuren een leuke functie krijgen. En ze kunnen ook nog doorgeven dat ze met iemand samen willen werken tijdens het festival. Okay. Dus het is veel puzzelen, maar het is een mooie grote puzzel en een leuke puzzel om te doen. Ja. Waar komen de mensen bij? Het is echt heel breed. Veel mensen uit Leeuwarden of Friesland, maar ook internationaal zelfs. Vorig jaar mensen uit Noorwegen, Canada, Spanje. Dus echt, het is heel breed. Veel mensen dit jaar uit Rotterdam, Amsterdam, Nijmegen, Eindhoven. Dat is wel heel mooi, ja. Vertel eens die dan ook waarom ze hier in Ljouwert bij Welcome to the Village vrijwilliger worden bij Zwolle. Nou ja, ik vind het ook heel interessant dat mensen uit Noorwegen hier willen komen vrijwillig. Ja, dat prikkelt wel de nieuwsgierigheid, ja. Ja, precies. Dus ik vraag het ze wel en het is, via. En ik had erop gelezen op internet en het lijkt me heel tof. En ik wil graag een keer naar Nederland, dus dit is een mooie combinatie om het zo te doen, ja. Wat doe je nog zelf? Ben je zo'n weekend helemaal druk met alle vrijwilligers? Zeker weten, want je hebt natuurlijk afmeldingen en mensen die dan nog ingevlogen moeten worden, veranderingen. Dus je vindt mij helaas veel achter de computer dan. Ze is net alles telt, maar wat is het meest populaire baantje? Tijdens het festival zelf is dat vooral bar. Okay. Gewoon lekker bar draaien bij een groot podium. Dat vinden ze mooi. En veel mensen willen bouwen of breken. Echt meehelpen met het opbouwen van ons dorp, zeg maar. Dat opbrengen lijkt u zich wel volgens. Ja, dat is nou samen kleden. Alles slopen, wij komen wel wel, maar dat is niet dat ken ik alleen nog wel. Ik wil mij. Oh, dat ken we mooi eens 12. Dat scheelt zo eens 100 man in rooster. Oké, nou, dat is goed. Zoals die spierbal. Ja, slopen! En ook tuurlijk, het minst populaire? Parkeren, misschien wc's? Verkeren is altijd wat lastig. Ja. Wc's, dat laten onze vrijwilligers gelukkig niet doen. Oké, daar heb je gewoon professionals voor. Precies, ja. Maar schoonmaken... Hoe pak je hem dat op? Oké, iedereen weet wel, dus het is boet, het festivalterrein, parkeer. Ben die chances misschien wat kwarter of krijg je misschien wat extra's om dat toch weer wat aantrekkelijker te maken? Nou ja, we zorgen sowieso goed voor onze vrijwilligers. En de mensen die op die functies staan, die krijgen niet per se iets extra's. Maar we zorgen gewoon dat iedere functie gewoon leuk is. Dus bij verkeer dit jaar, we zorgen dat het tijdens ons jubileum een feestje gaat worden. Ja. Wat is Welcome to the Village verdiend? Hoeveelste keer bent je bij Belutsen? Dus het tweede jaar dat ik echt aan meewerk. En daarvoor ben ik bezoeker geweest. En ik heb veel festivals bezocht. En ik dacht, eens kijken. En het heeft me ontzettend verbaasd, het jaar als bezoeker. Het is gewoon... En nu ik in de organisatie echt aan het werk ben, het is gewoon het mooiste feest dat je kan maken met echt een groep vrienden, ja. Dat is echt heel mooi. Mooiste plek op de wereld, staat Jamil zijn? Zeker. 1 keer per jaar, maar dat kan wel vaker horen. Ja, zeker weten. Hey, succes. Hast het nou al heel druk en moeilijk en computer en daar staan voortgist en dan denk je... Zeker weten. 20, 80 mails? Ja, het blijft doorgaan, maar het is goed. Succes. Dankjewel. Hartstikke mooi. Jort, vrijwilliger coördinator van Geweldig Festival. Er ben er meer van, ik weet het, maar Welcome to the Village had de Vivi toch wel een hele mooie naam. Del zet Jamila, de mooiste plek op de wereld. Bist u zo'n festivalganger? Voornamelijk professioneel. Ja. Als bezoeker heb ik eigenlijk zelden nog kans om naar een festival te gaan. Maar, En in het verleden, voordat je wat actiever in was, wie festivals leuk qua sfeer? Ja, over het algemeen wel. Soms is een festival, vind ik het wat te groot of te druk of een beetje onaardige sfeer of zo. Maar over het algemeen zijn festivals heel leuk. Goed, als professional. Joert Haverdien in de studio. Welk nummer is het waar? Eens even denken, hoe heet hij? Hij heet... Maar goed, zonder titel. Hij heet Dit is een liedje. Dit is een liedje. Jamila. Nou, het heeft niet echt een titel, het heeft wel een beetje een verhaal. Want naar welke camera moet ik nu kijken? Allebei. Oké. Ik was een tijdje geleden op een festival in een plaats hier ver vandaan. En daar heb ik het een weekend lang heel fijn gehad met iemand. En dit liedje gaat eigenlijk over een beetje de andere vrouw zijn, maar dat het
dat zelfs iets heel kortstondigs heel veel kan betekenen op de lange termijn. Dat het effect kan hebben. Ze vinden je vreemd, ze vinden je raar. En al kijk ik heel goed, jij bent het maar. Jouw ogen bekijken mij heel nauwgelet. Jouw handen op rooftocht, mijn lijf in jouw bed. Nee, het kon nooit lang duren. Jij hebt je meisje en ik mijn gevecht, waarin die korte uren was het fijn en nu zit mijn hoofd weer recht. Jij weet zoveel dingen die ik leren moet. En jij bent heel geduldig, alles komt goed. We praten, maar vaak is het ook lekker stil. We denken aan van alles, maar we zeggen niet veel. Nee, het kon nooit lang duren. Jij hebt je meisje en ik mijn gevecht. En in die korte uren was het fijn en nu zit mijn hoofd weer recht. Weer recht. Jij hebt me van alles verteld, je bent slim. Nu zit ik over alles net een beetje minder in. Jamila, fantastisch. Hast u stil kregen? Dat is altijd een compliment van de kunstenaar. Ja, in een tv-studio is dat nog niet een kunst, hè? Nou, het kan je rumoerig wezen. En chaotisch, dat wist. Ja, maar ze weten wat er dan gebeurt straks, hè? Eventjes buiten het zicht van de camera's. Goed zo. Het mooiste plak van de wereld. Mooier kun je het net zeggen. Welcome to the village. Doe best aanwezig dus. Sowieso. En dit weekend had je nog drukte? Ja, sowieso. Ja, morgen ben ik in Harlingen. Hoe heet het ook weer? Oerdak. Ja. En dan ga ik gedichten schrijven en uitdelen. En, een beetje gekkigheid natuurlijk. Dus daar ben ik dan ook weer te vinden. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Dankjewel. Applaus voor Jamila. Broken Bros! Kunnen we er nog eentje krijgen van het neus? Zeker, zeker. Welke? De Pulps. Ik vind het al je goed. Live in de win!
Jazz-ensemble Aces. In het volgende uur zullen ze weer optreden. Dan ik Zea hier nog en de man van Leeuwarden Collectief. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur van het muzikale dwarsplein van Friesland. City Proms, welcome to the village. Welk festival komt je net del? En je toch het speciale verhaal. 4 wier, hadden ze erom werk en een begrip in Tusken, zoals in Noorwegen. Is net fantastisch, volk? Ja, mooi. Ja. geweldig. We gaan ook nog even kwart praten over die vaststelling met Adrie de Boer. Ja, dat gaat snel los. Op stap, hè? Op stap. Dat is alweer mijn 6e voorstelling in de bus. Holy. Dus nou, dat gaat ik mooi. Hoe Want leuk is het om met Adrie te werken? Dat is fantastisch. Ja. Dat is voor mij ook heel nij. Ja. Want die busvoorstellingen, nou, die ik eigenlijk alle jaar zelf en alleenig. Ja. En nou maakt je het echt maar Adrie. Dus dan hebben we oren ideeën en ja, daar wordt het alleen maar leuker van. Good old Adrie. Precies. Goed zo. Broken. De best Ja, fan, hè? ja, Ja, gewoon, nee, de best gas fan. Ja, geven, nee, gas wacht, geven. ho, wacht, stop, ho. We moeten even over het album praten. Ja, eigenlijk wel. Dit ziet er fantastisch uit. Voor de meeste radio, ik ga echt een heel leuk cd zien. Gewoon Astonishing. Wat is de subtitel? Tales from... Ja, mijn eigen hier. Dat we toch. Ik kes mijn bril even in. Ja, dank je. Astonishing Tales from Beyond the Brass Dimension. My god, hoe kom je hem daarbij? Ja, dat is uiteindelijk altijd een vraag. Nee, het is een beetje geïnspireerd op de pulpverhaal. En de voorkant is helemaal schilderd. Jorgen de Vos op heel groot formaat en daarna wel lietsformaat. Dus het is echt handgeschilderd, zeg maar. Yeah. En Lucas, trompetist, die had een heel verhaal erbij schreeuwen. Eigenlijk oer de titels van het nummer. Dat zit een heel verhaal bij in het Engels. Ik ging net al uitlezen met meestal gewoon een cape en een mooie lezen. Vind ik natuurlijk, ja toch? En nou ja, het zou weer bij het idee komen. Wat zit er op de plaat? Want ik weet, je maakt een plaat bijvoorbeeld op naar mijn heel product gearworkingen. Met fantastische muzikanten trouwens. Gaan we dat wedden of gaan we het gewoon bij de band houden? Nou, we hebben het vooral echt bij de band houden dit keer. We hebben wel één nummer together die met Harmen Riddebos van Town of Saints. Okay. Daar hebben we ja, eigenlijk de 4 dat we nou besteden, hebben we daar snel dan zijn we met die in. En ja, dat bevalt gewoon hartstikke goed. Ik klik die er gewoon, dus we zijn van nou, die moet zeker weer erop. Maar voor de rest ben we vooral ja, zelf zingen van hey, wat past bij u en wat willen we en welke... Ja, best we. Ja, precies. Wat is de sound die we zieken en ja, daar ben je vooral een soort mee bezig geweest. 4, 8 baan. Ja, ongelooflijk hè? Ja. Ja. Ik zie hem hier nog staan in een kerel studio. Wij moesten nog wat groeien met Jenweg, hè? Nou, we hier te krijgen nu, maar dat, ja, dan kist je hoe soort dat er in 4 wie het gebeuren kan. Ja. Ja, ik ben Keel, maar... Nee, ik. Ja, mooi. Goed zo. Play some music, Broken Bros!
Dit is lekker kooi, hè? Shit. Ja! Ja, het is echt... Ja, nee, Broken Brass Ensemble is echt te ziek voor woorden. Ja, echt. Glorie van de Noorden. Nee, serieus. Ik volg hen al een aantal jaren, dus... ja, weten zij niet, maar dat maakt niet uit. Je zit een rapper, ja, maar je doet veel meer, hè? De stand-up, gedichten, alles eigenlijk wel door elkaar volgens mij, hè? Of niet? Ja, klopt. Ik ben cultureel ondernemer en ik ben hip-hop-artiest. Dus veel bezig inderdaad met hip-hop. Door middel van hip-hop mensen bij elkaar brengen. En zo ook met Welcome to the Village. Echt geweldig. Ja. Wie staat naast jou? Naast mij staat Abel, een hele talentvolle zanger en rapper. Afkomstig uit Heurdegriep. Nu woont in Jouwert. Ja. En ja, met hem werk ik heel veel samen. Vooral de laatste maanden zijn we lekker bezig. Hip-hop, rap, of ben je ook zo breed bezig en dus nog horen dingen? Rap, zingen en beats maken van hip-hop. Ja. Al lang mee bezig? Ja, zeker. Al sinds dat ik van de basisschool kom. Ja. Een echte freak dus. En ik een echte freak. Een hele echte liefhebber. Ja, zeker. Had je voorbeelden? Of? Nou, dat valt op zich nog wel wat mee. Inspireert vooral die zelf. Ja, dat sowieso. Dat sowieso. Zeker. Hoe is het jou te zien op dit stuit? Want volgens mij ja, prikkelt het wel. Het gonst wel, hè? Ja, zeker. Dat blijft gewoon altijd doorgaan. En nu is sowieso dat ik met Koei heel veel bezig ben. Dan blijft prikkelen. Zeker. Manchester. Ja, What's the story? Samen met Dona B. Een andere rapper uit Leeuwarden, ook een hele talentvolle, actieve gast, zijn we naar Manchester geweest om met grime-artiesten samen te werken. Uit Manchester, grime is heel groot in Engeland en het is een fusie tussen garage, jungle, echt een beetje van die harde beats, harde bassen. En we zijn toen, dankzij Welcome to the Village zijn we naar Manchester gegaan om met grime te werken. Zei je het contactlijn, Welcome to the Village? Ja, Welcome to the Village heeft contact gelegd. We hebben vorig jaar ook op Welcome to the Village gestaan met een man uit Manchester. Fallacy heet hij. En dit jaar, afgelopen juni, zijn wij daar naartoe gegaan om de studio in te gaan, om op te treden. En volgende maand staan we op Welcome to the Village met Sangy, een andere gast uit Manchester, om op te treden. Geweldig. Waar is we? Waar van het Leeuwarden collectiefje straks bij hem op het podium? Jen Beiden of nog maar meer? Nee, we doen het alleen Dona B, ik en Sangy. Want Dona B die is al redelijk wat bezig met grime hier in Nederland. Dus hij was ook de beste persoon, zeg maar, om naar Manchester te gaan samen met mij. Welcome to the Village, mooi festival. Ja, prachtig. Nee, dat is echt een prachtig festival, ja. Ik heb me gevraagd om Pinnen moest het van. Ging gauw steen, succes. En dan praat ik het heel kwart even vol. Volkert, hip-hop, rap, urban culture, mooi hè? Ja, dat het een plakje had, dat in Friesland. Ik bedoel, we hadden altijd over rock en troubadours en Slayer en Broken Brass. Maar het is wel leuk hè, dat is in Ljouwert, Friesland toch een beetje een urban culture hast. Ja, dat is belangrijk. Ja. Alles is welkom. Ja. En dat is alleen maar mooi. Creativiteit toch? Zit die man die ben er helemaal klaar voor. Ik zeg live in Noordewien! Hey! Quo en Abel. Dit nummer heet Broer. Geschreven door niemand minder dan Koei. Mag mijn microfoon iets harder over de monitoren? Kan de problemen niet vergeten, er is niks aan te doen. Gescheiden wegen, zelfde genen, zelfde vlees, zelfde bloed. Nu lijkt het beter, maar nog steeds heb ik littekens van toen. Net als jij, want jij bent mijn. Dus bij deze schrijf ik één voor ons, broer, je moet me tijd geven om te zeggen wat ik wil. Ik zeg niet dat het kan, shit was ook niet makkelijk, toch weten we beiden dat het niet anders kan. We weten beiden hoe moeilijk we met een harde hand werden opgevoed, omdat je kwam vanuit een ander land. Jij groeide op in het oosten, aan de andere kant. Zoveel verschillen belichten we van de andere kant, waardoor papa het niet makkelijk kan plaatsen hoe de wereld van zijn kinderen in elkaar zit. Zus is weggelopen, ze heeft nu geen contact meer met papa en mama, maar het is zeker dat ik haar mis. Zitten aan tafel wanneer we thuis eten of uit eten. Die veilig hoe we ons uiten door onduidelijke
huisregels. Ik schrijf erover, kom tot de conclusie dat er bij mij is opgekrond. Wat gestompt is zou niet jong, maar komt voort in mijn handelen, denken en voelen. Je kunt het zien als een gebrek of omzetten in doelen. We hadden niet voor het kiezen, alsnog kunnen we kiezen om het verleden te vergeven. Wat valt er te verliezen? We leiden onze levens prima samen en apart. Maar rondreizen door China was net als Maarten op pad. Verder zie ik het maar 4 maal per jaar voor een hap. Niet te vaak, liever uit het oog, niet uit het hart. Kan de problemen niet vergeten, er is niks aan te doen. Gescheiden wegen, zelfde genen, zelfde vlees, zelfde bloed. Nu lijkt het beter, maar nog steeds heb ik littekens van toen. Net als jij, want jij bent mijn broer. Onuitgesproken zaken liggen onbewust tussen de familiebanden, soms maakt dat me ongerust. Struggles bij ons thuis toen we jonger waren. Emotionele zaken kunnen we nog niet over praten. Dus het is logisch dat ik je weinig spreek. En als ik kijk naar het verleden weet ik dat er me weinig speet. Hoe weinig ik om je gaf, hoe weinig ik voor je deed. Ik word bewust doordat ik kijk naar een probleem. Helaas komt spijt vaak altijd laat. En ook al kijken we vooruit, de pijn is altijd daar. Maar het is nooit gedaan, we staan altijd klaar. Als er nodig is, weet je dat ik alle tijd maak voor je. Dat is een streven, maar we leven onze eigen wegen. We scheiden onze strevens, hechten waarde aan hetgene dat ons verder brengt in wijsheid. Geen gebakken lucht, broer, bij mij mag jij je ei kwijt. Kan de problemen niet vergeten, er is niks aan te doen. Gescheiden wegen, zelfde genen, zelfde vlees, zelfde bloed. Nu lijkt het beter, maar nog steeds heb ik littekens van toen. Net als jij, want jij bent mijn broer. Weet je niet waaraan je moet beginnen? Besef dat dit nog niet het einde is. Het zijn die kleine dingen, maar heb geen stress. Ik geef mijn lijf voor dit. Niemand neemt het je af. Gebeurd is gebeurd en wat geweest is wat was. Ook al ben je gestraft, wat je niet heeft gedood, geeft je alleen maar meer kracht. We leiden onze levens, gingen samen op pad. We scheiden onze wegen, maar je blijft in mijn hart. We begrijpen elkaar beter, dus we laten het liever uit het oog, je bent niet uit het hart. We leiden onze levens, gingen samen op pad. We scheiden onze wegen, maar je blijft in mijn hart. We weten beiden wat het beste is, we laten het liever uit het oog, je bent niet uit het hart. Vrienden kies je, familie kies je niet. Maar sommige dingen hebben geen controle. Maar keuzes maken in het leven dragen altijd dezelfde consequenties met zich mee. Het leven is wat jij ervan maakt. Het kan een feest zijn, maar hang zelf de slingers op. Dank jullie wel. Ja. Fantastisch. Gaan we even live in Noorderwind op Vretemigje. Maar daar werd Helling natuurlijk op Snijn. Ik wil nog wel een nummer van hem hebben. Ja, dat kan. Zullen we nog eentje doen? Zullen we het gelijk maar doen? Abel, best er klaar voor? Ja, zeker. Oh, Hurregrieper? Ja. Vind ik ook heel grappig. Ik kom met vanochtend in het Burgum. Ja, dat wil altijd een beetje strijd met Hurregrieper. Wat kletske. Ja. Oké, jongens, wat is de titel? Vandaag de dag. Vandaag de dag, inderdaad. Videoclip komt volgende week uit van dit nummer. Ja, yes. Hou YouTube in de gaten, dames en heren. Mocht de muziek iets harder. De meester van het universum in een ceremonie. Verzamel de energieën tot de volgende episode. Climax in de paradox die velen niet zien komen. Ontweet het, ze lijden zoals een leven. Velen leven voor de dood, slechts het leven op de boot. Drenkelingen waarvan enkelingen denken simpelweg een weg te vinden. Aan de andere kant een land dat hen beloofd is. Een land waarvan de stapgenoten dachten dat je de hoop vindt. Ze geloofden in utopia, belanden in een land is slomer dan een vis, niet weten dat die nat is. Controle over macht is juist dat wat een kracht is. Die niet onverwant gewonnen door de bronzen wat er niet te meten kracht is. In het tijdperk geloven wij dat positiviteit ons kan leiden naar een veilig bestaan. Maar wat weet je ervan? Universele mensenrechten, wereldleiders overtredende verdrag, ze misbruiken hun gezag. Burgers worden verhandeld door de regels van dat land, door de moorden in de massa, elke nodig voor de kassa. Erdogan Assad, kinderen slapen naar de hemel, ik wil er niet om geven. We leven van de afstand, we spreken wel van vrede, maar we komen niet in opstand. We lezen in een dagblad van de afstart van dat wat we niet weten. Chemisch door te eten van ons afval, sociaal-wenselijke begeleidingsinterventie. Dit is de echte
die ons opvalt. We praten maar wat, we ratelen wat. We leven mee, delen mee, maar we praten maar wat. Hey, we klagen maar wat. We willen iets tegen doen, maar we praten maar wat. Ik zit hier vandaag de dag. Ik word niet verdacht van money maken mag. Hou niet van het praten, want het is niet elke dag een blije paradedag. Een blije paradedag. Het is niet elke dag een blije paradedag. Het is niet elke dag een blije paradedag. Ik zit hier vandaag de dag. Ik word niet verdacht van money maken mag. Hou niet van het praten, want het is niet elke dag een blije paradedag. Nee, een blije paradedag. Het is niet elke dag. Het is niet elke dag een blije paradedag. Het is niet elke dag een blije paradedag. Dankjewel. Quo en Abel, meisje bij de Hewitt en op Welcome to the Village zien. Even voor je, Welcome to the Village, had het dus spelen. Maar is het gevoel is weer ja, wat dat festival voor je had? Ja, het is liefdevol. Het is warm. Warm van binnen. En verschillende mensen, maar allemaal gelijke. Ja. Zo, dankjewel. Bist je al eens een keer op het festival West? Ik ben nog niet op Welcome to the Village. Het heegt die, jongen. Ja, dat denk ik ook, ja. Zoals ik dat mag horen wel, ja. Okay. Wat ben je in planning? Wat kunnen we van je verwachten de komende tijd? Veel muziek. Ko en ik gaan weer veel in de studio zitten, dat sowieso. En we hebben een liedje dat komt op YouTube, die we net hebben gedaan natuurlijk. Clip erbij dus? Ja, zeker, zeker. Ja. Ja. Kom eens weer om, man. Hartstikke te gek. En dat hele Manchester verhaal, transporteer je naar Welcome to the Village? Ja, we hebben na Welcome to the Village, dan brengen we vlogs uit, Dona B en ik. En ja, dan ga je een hele humoristische, maar ook een hele serieuze vlog zien over Manchester. En over de cultuur en over de muziek daar. Dus het wordt één heel groot festijn. Dus kom langs op Welcome to the Village. Nog net helemaal. Het eerste straks nog een jaar horen. En toen was ik nog een muzikale vreun mee hè? Ja, zeker weten. Jab, die is hier ook aanwezig. En die is ook vrijwel betrokken bij Leeuwarden Collectief. Dus ja. Straks live in Noorderwien. Yes. Dankjewel, jongens. Fantastisch. Wij gaan, ze staan zo op naar de break. En dan het laatste jaar onder andere met Zea. Die had een prachtig album uit, Friestalig. Hij is onder andere de zanger van The X. Die gaat er de hele wereld mee hoort trouwens. En hij had een speciaal project op Welcome to the Village. Azes zal hij live optreden, volgt. En dan Broken Brass natuurlijk, speciaal voor mij. Ze staan er nog aan. Haast al, ja. Zal ik het dan al? Nee, ja. Super. Nee, leuk. Ik die rap. Ali ben je er niks bij. Zo is dat, ja. Fantastisch. Gewoon voortblazen die gaan. Hatsa. Ja, mooi man, goed. Nog een liedje hoe het again bij Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Hebben we toch centraal staan, daar hebben we de prachtige festival Welcome to the Village. Nog een weekers 5 te gaan. En dan zult je weer plak vinden. Maar onder andere de Broken Brass. Jongens, gaan we ervoor? Jazeker.
Amazing, wat een band. Kom gewoon in Friesland wij. Zoals ik de dame die naast me zit, Gertie, hoi. Hoi. Dat kost u wee? Smart. Dat dacht ik al. Even woordpikken onderling. Ja, nee, best jong. Wat maakt het Welcome to the Village zo leuk? Nou, ik vind, het zei het al een beetje, dat iedereen welkom is. En dat vind ik het mooie aan dit. Dat straalt het echt helemaal uit, hè? Ja, en dat is ook echt zo. Dus we werken met heel veel verschillende partijen samen. En dat maakt het heel mooi. Ja, dat neemt je Wurm en Duur sociale partners. Ah ja, zoiets. Ja, vertel eens, maar wat doe je hem precies? Nou ja, ik ben aan de contactpersoon voor alle sociale partijen. Onder andere Zien, dus Scrap voor de daklozen, Patina, de ouderen, Nieuw-Mellens, Noorderbreedte, nou neem maar op. En al die partijen die doen een bijdrage aan het festival. Dus alles wat je zocht op het festival, dat is eigenlijk maken of door vrijwilligers of door mensen vanuit een bepaalde organisatie. Even als voorbeeld, Noorderbreedte, wat doet die bijvoorbeeld? Dat ben de jong dementerenden en de man van de jong dementerenden die helpen mij, ik bij de opbouw. En ze klussen, dus een meidje tafeltjes, ze hele mooie Escher, dus mozaïektafels maken, bjemstam die dan weer ergens delke zetten worden. Maar ook de dames, die ben heel fanatiek aan het breidjen. Breidjen. Vlaggetjes, want we zijn 4-4. Ze zitten sokken, maar... Nee. Ja, die hebben we trouwens echt sloffen. Oké. Ja, absoluut. Welcome to the Village sloffen. Oh, dat is een leuke. Ja, die is heel leuk. Ja, de ouderen in het Blauwshuis heel veel sloffen maken. Ja. Te gek, man. Zie je meestal actief op? Dat soort organisaties, komen ze bij hem? Beide. Dus het is heel vaak dat je in gesprek komt, omdat iemand toevallig ergens werkt. Of een oudere die zei, nou wist, ik ben heel fanatiek aan het breidjen, maar ik vind het wel leuk om een doel te hebben. En dan gaan ze wat voor u en dan wordt het een grote olievlek. Dat is echt heel leuk. Ja. En dat met Allier in juli, in 3 dagen, ja eigenlijk met het publiek. Ja, maar ze zijn al een heel tijd bezig. Ze zijn in december ongeveer al begonnen. Dus nou alles is uitzet en nou zijn ze alweer bijna klaar. En dan komen ze ook alweer bewonderen. Dus we krijgen roenleidingen. Iedereen die komt langs. En dan mijn grote vlaggen. Dan kunnen ze even zien hoe het is op het festival. Drukke dagen dus, ik verdij. Heel leuk. Alleen maar leuk. Mooi, hou zo. Yo. Welcome to the Village. En Gertie, geweldig hoe ze dat opzetten. Daar hou ik wel van. Zea, Arnold, hoi. Goeie. Best werk, gelukkig. Ja, nou leuk. Ja. Praten straks even. Ik wil eerst vragen, moest een nummer spelen? Ja, door ik. Komt het nieuwe album? Ja. Welke? Hardy de Hasses. Ah, mooi. Daar hou ik wel van, als woordman. Wat wij John hebben vakantie. Wat Pakers leert het voor de nieuwe keuken. Wat men woont het in de loterij. Hoeveel poeten chips winnen we eten. Waarom we net in het sjerken winnen. Daarom zie je bij even in de caravan wennen. Dat borden we ineens tegenpissend. En het team en een vrouw een boekje had. Harde de Hasses. Dat moest net zezen. Dat hoeft je niet te weten. Het nooit maar te krijgen. Harde de Hasses. Dat moest net zezen. Dat hoeft je niet te weten. Het nooit maar te krijgen. Dat hij de ballen bij de sparkacht had. Dat zie je precies skinny in de koffiemak had. Dat oeren nachts het bed vol miert en waard je zwarte dak in oorslacht. Hardy de Hasses, dat moest net zezen. Dat hoeft je niet te weten. Het nooit maar te krijgen. Hardy de Hasses, dat moest net zezen. Dat hoeft je niet te weten. Het nooit maar te krijgen. Waarom we jongens hem in de boeten maaien? Hoe vaak heeft Dominique daar naar het huis gemoet? Dat Tina maar een Hollander tuiten had. En dat zie je misschien riemen wie het kwijt is. Harde de Hasses, dat moest net zezen. Dat hoeft je niet te weten. Het nooit maar te krijgen. Harde de Hasses, dat moest net zezen. Dat hoeft je niet te weten. Het nooit maar te krijgen. De praaste loert. Ze kunnen niet bij de spaar wil jaren. Dat is te volle. Ze hebben zat gek met die. Harde de Hasses, dat moest net zezen. Dat hoeft je niet te weten. Het nooit maar te krijgen. Harde de Hasses, dat moest net zezen. Dat hoeft je niet te weten. Het nooit maar te krijgen. Harde de Hasses. En dat in mij makken mijn roots. Ja, het komt van het dorp, van de village. Ja, precies, ja, hartstikke mooi. Nee, ik dacht, wij woppingen dit zo graag weer. Maar... Nee, ja. Nee, graf. Had alles te kijken met die nieuwe album. Daar gaan we eerst nog even op praten. Morgen ga ik neer. Prachtig interview trouwens, met die lezen in de Volkskrant. Ik wil een persoonlijk verhaal eigenlijk. Hè, dat die mem eigenlijk wat inspiratiebron weer voor dit album. Ja, nou ja, dat kwam zo. Ik hield het album eigenlijk lauwer 20 jaar later maken, want dan hier mijn mem 20 jaar langer leven. Maar nee, dat weer wel de onderleiding. Dat mijn mem is verstoren en toen, de muziek is een uitlaatklep natuurlijk, maar ik had dat altijd niet in het Engels zien.
Maar nou kwam er een Frieske verske naar boven. En ik door die gebeurtenis, dat die Friese taal niet is omhoog popt eigenlijk. Hè? Ja, het wie al gongen door. Je hebt van een keer, maar waar ik nog nooit west wie. En ik dacht van, ja, hier kan ik muziek maken. En dat waren wel een hele woord soort muziek. Ja, als je Engels, ik zong een soort in het Engels, heb ik altijd een dien. En dat is een taal, dat is als op het squalbord. Dat kan ik maar boatsie. Ik kan de vrouw het begin en ik kan het Engels pakken. En er van alles maar dwaan. Maar het Fries, dat is mijn memmetaal, mijn eerste taal. Dat is al is het, komt van, ja, al wordt het uit de Groenlutsen als het ware. Dat zit jippers, zeg maar, ja. Die Zea best natuurlijk op een heel soort festivals west. Welcome to the Village, hoe verhoort zich dat? Nou, ik denk het wel het beste festival wat ik ken. Serieus? Serieus. Sfeer? Dat wie al, ik weer 4 lieden voor het eerst en toen maar de eerste keer. En toen was het eigenlijk meteen al duidelijk dat de opzet. En ik werd komt vanuit de Asterix, zeg maar. Die jongens, Peter en Peter, die koeken al vanuit de Asterix natuurlijk. En ik zie hoe ze dat dienen. En dat het zo dichtbij blijft bij de mensen. En dat de mensen die er normaal werken, vrijwilligers en alles, dat het zo direct is. Ja, dat komt heel goed oer. Wie is de wedstrijd? Wie is de waar? Ja, nou ja, de opening dit hier. Dus... Maar de drumband waar ik ooit begonnen ben. Daar is die. Ja, drumband Halleluja Makkum. Ja, zeker. Is voor de straal. Ja, nee, maar ik vind het geweldig. Zij kwam maar het idee en ik hier dat ergens ooit alles in mijn holle van. Ik moet ooit nog eens wat doen, maar de drumband natuurlijk, want daar ben ik begonnen. Dus nou, ik zei, nou ja, dan is dit de kans, dan door het zaad. En dan nog wat blazers erbij, maar ja, de kern is dus Zea versus drumband Halleluja Makkum. Geweldig. Welk nummer is het? After it gedien. Zea. Blaas de wind teruggedrukt, teken je het op het glas, kluw maar in de vensterbank. Schode brood naar je kant, diepe wien waait op een empte stof. Uit de hoeken langs die hinnen, netjes strikste van de jeugd. Do wist net dat ik daar zag, ik zit achter het gedien. Ik zit achter het gedien. Ik zag alles wat er bad, ik jaar alles wat je hem sissen, maar ook is mij in het zin. Hoe kom ik dichter bij die? Ken ik daar mijn kant uit elke gliedje litten hoe de vlier. Langs de kast aan de door, sloep ik zoentjes oer de gong. Knip hem wat skip in vitrage, schouw de stoel hefters ervoor. Zet de blommen, krijg oors om, ik zit achter het gedien. Ik zit achter het gedien. Ik zag alles wat er bad, ik jaar alles wat je hem sissen, maar ook is mij in het zin. Hier is een vrouw die stoon het kist, ik praat met hem, zij is hierin. Al die mensen even en verhalen die ik nog net ken. Praat in rietsels, gruffelet, je waaien hoor je weer misschien. De zin is kindje lucht erhinnen, maar je nou net alles vindt. Ik zit achter het gedien. Ik zit achter het gedien. Ik zag alles wat er bad, ik jaar alles wat je hem sissen, maar ook is mij in het zin. Ik zit achter het gedien. Ik zit achter het gedien. Ik zag alles wat er bad, ik jaar alles wat je hem sissen, maar ook is mij in het zin. Kom er eens achter het gedien. Zag er eens achter het gedien. Hier is een vrouw die staan het kist. Zag er eens goed om die hinnen, dan just om mij misschien. Arnold de Boer, het maakt hem net als DX, maar Joert als Zea. En op Welcome to the Village komt er bij de drumband met een big smile, want dat snap ik wel. Jeugdsentiment naar het heden taal. Dankjewel.
Alsjeblieft. Kom weer eens. Graag dingen, zeker. Mooi. De microfoon is nou voor JEB. Yes. Ik heb constant de neiging om Jab te zeggen, maar dat mag niet, hè? JEB. Waar staat het voor? Dat is mijn initialen, Jake Evert Bakker. Oké. Hoe lang ben je al bezig met de muziek? Ik denk nou zo'n 10 jaar. Ja. En Welcome to the Village, speciaal plekje voor je? Nou, ik heb er veel over gehoord. Ook hele goede berichten. Ik zou er graag willen staan. Dus als de uitnodiging naar mij deze... Ik ga voor je lobby. Ja, je weet het maar nooit. Maar je bent van het Leeuwarden collectief, hè? Ja. Dankzij Koei sta ik nu hier. En met Koei ben ik ook gewoon dag 1 samen met E.T., Patrick en Abel is hier. Dirk die heeft mij ook wel eens geproduceerd. Dus ja, dope. We hebben er zin in. We krijgen straks Dirk nog. Ik wou je de studio geven. Yes. JEB, live in Noorderwind. Yeah. Zijn jullie ready of what? What up Friesland? Hey, ik kill deze beat nu, geen reanimatie. No Mickey Mouse things, ik ben op die transmigratie. Tijd voor inspiratie, praat over stratie. Homies spelen papier, kom ik weer met magie. You don't understand where I've been. Welke dingen ik moest zien. Mijn cirkel die wat kleiner, dus wie hou ik bevriend? En aan het einde zal ik zien, wie is er echt en wie liegt. De naam is nu wel duidelijk, maar nog niet bekend. Ik ken een paar mensen en hun hebben me back. Yes, alles is flex. Ik heb nu geen stress. Alles relaxed. Ik heb net je meisje geflasht. Hey, en dit is hoe ik leef nu. Man, ik geef geen fuck meer om jou. En jij ziet hoe ik leef nu. Ik zweer het je. Laat me koud, hey. We mogen niet te veel praten. Maar het volgende nummer wat ik voor jullie ga doen, dat is ook eentje die diep uit het hart kwam. DJ. Hey. Tijd voor het volgende nummer. Deze heb ik geschreven tijdens mijn opleiding. Daar gaat het ook over. Hoe ik in een jaar lang ben geëvalueerd en wat er zich allemaal heeft gedaan. Dus laten we het doen. Hey. Omroep Friesland, dankjewel dat ik hier mag zijn. Koei, shout-out naar jou, broer. Shout-out naar Abel, Dirk, zie je. Mam, ik ben op tv. Hey. Toen ik deze opleiding begon, precies een jaar geleden, was ik best wel onzeker. Kwam ik terecht in een leven waarvan ik de helft niet eens weet. Nog paranoïde van mijn verleden, maar ik zie mijn gebreken. Ik groeide en bloeide op tot een wezen met mogelijkheden. In wezen nog niks bewezen, dit jaar dat was overleven, maar meer informatie verkregen. Ook een bult problemen, doe deze opleiding met een reden en die heb ik gekregen. Ik geef om mijn medemens en voor de rest van mijn leven zal ik de mensen delen wat mij is geleerd. Want jouw fout, dat is niet mijn fout, want ik heb mijn eigen verkeerd. Verkeerde soms in de staat van amper nog concentratie, maar daarnaast toch motivatie en zag ik prestaties. En nu het jaar eindigt komt er vaak op bij mij. Wat zal ik zijn, zal mijn vader hier zijn. Want alles dat komt met de tijd, mama. En de tijd zal het me leren. Is dit de juiste keuze die ik maak of weer de verkeerde? Ik zweer het, leven dat is geen grap. Probeer je te inspireren, want slangen die krioelen op je pad om je te infecteren. Luister goed naar wat mama je zegt. Papa die scheldt met een reden. Jij bent niet bewust van hetgene dat je kiest. Geen stress, het is toch alles of. Dus luister goed naar wat papa je zegt, echt. Maar mama scheldt met een reden. Want jij bent niet bewust voor hetgene dat je kiest. Hey. Probeer jezelf niet te veranderen en niet naar minder te streven. Wij bij mij niet, de gebreken verschillen bij deze. Ik gaf mijn leven aan een prachtig wezen, dat bleek een lelijk eentje. Er is geen spiegel die de waarde aarde weer kaatst. Want als je diep van binnen kijkt bij mij, dan zie je waar ik voor sta. Balans en veel regelmaat, alleen dat laat ik soms niet merken. En dan bal ik wel als een stekker, weet ik niet te relaxen. Burgerlijk leven is stressen, als je aan criminaliteit bent gaan wennen. De duivel die heeft veel vormen en ook meerdere stemmen. En ik had van die momenten dat ik het niet meer kon hebben. En ook van die momenten dat ik dan liever wou rennen, maar blijf staan. De grond onder mijn voeten valt niet te trekken. De duivel die roept me na, maar hij balt als een stekker. Al zo'n mooie praatjes zullen bij mij niet werken, ik laat het ze merken. Ik word dagelijks sterker, ben hard aan het werken. Er zijn nog geen grenzen, ben nog bezig ze te leggen. Maar luister goed naar wat mama je zegt. Papa scheldt met een reden. Jij
Jij bent niet bewust van hetgeen dat je kiest. Geen stress, het is toch alles of. Dus luister goed naar wat mama je zegt. Want papa scheldt met een reden. Jij bent niet bewust van hetgeen dat je kiest. Geen stress, het is toch alles of. Het is toch alles of niet. Het is toch alles of. Het is toch alles of niet. Hey. Dank jullie wel. Jullie waren live de eerste. Blijf kijken. Hey. JEB, te gek jongen. Ik hoop dat je op Welcome to the Village nog eens gaat spelen. Hoe kunnen mensen dingen van je vinden, internet? Ja, YouTube, gewoon JEB opzoeken en nou, dan vind je het wel. Leeuwarden Collectief. Zeker weten. Je bent goed, kom je eens weer? Ja, zeker. You got a deal. Dankjewel. Okay, mooi. Het zit er haast op, maar wij willen nog een feestje vieren. Welcome to the Village. Het is natuurlijk 21, 22 en 23 juli. Prachtig festival. Vrijwilligers, dankjewel voor je komst. Volkers, goeie! Net stenen met erheen. Nou, inderdaad. Op stap wanneer? Snijden met je? Snijden met die binnen elkaar. Nee, snijden jongen om 8 uur. Binnen elkaar. Nee, gewoon op Facebook. Volkertwesseling.nl. Ja, Volkertwesseling komt het goed. Arnold, dankjewel. Zeja, hartstikke super. En we hebben Dirk Gering hier en die is regelmatig sidekick. Hij doet heel soort creatieve dingen. Had ik daar nog even koppelen aan de Broken Brass, is dat een goed idee? Goed idee. Jongens, dankjewel alvast. Wie een topmikje. Succes in Moskou. En ik show je hem graag weer rond in de studio. En kun je met het eindakkoord voor u zwaaien hier? Zeker. Welk nummer? Got the funk. Oké. Together met Dirk Gering. Dankjewel! Yeah, get the funk, baby! It's up to this moment where we're spitting the vibe, cause we just feeling alive. How we feel the sound is coming arrive, so I'm just spitting in this vibe and I'm feeling so right. In this time, in this moment, and I'm just growing to the moment, and I'm feeling what I'm doing, and I'm feeling what I'm doing, cause it's coming from inside when I'm going outside, inside. Every language is good for me. Next up is the fish spit when I'm doing with it, so I'm just grooving with it, so you can vibe with it. This is cool with it. Try to make something new in my mind when I'm just freestyling it, how I used to do it in the Los Angeles, spitting freestyle MCs, and we have the Broken Brass Assembly kicking it. Hey, mijn naam mij het wit of mijn naam mij het weten. Later ben je rond spitten hier op de Friese MC die je brengt. Je de wie je Draymond. Nou is dit keer ik flow 4. Ik weet hoe het dit Frieske rappen steen op met die dingen die ik spit. Want ik kom het niet verstaan dat ik dit in de hoorn hoeven het genoegen. Is dat we dit bij mijn koorhuis die lul met no bril ik los bij die dingen die ik breng. Hoe ik hier in een song of zing en dat ik heb als die beat spit. Als ik op die beat spit, het is hoe het gaat als ik dit in een ruim spit. Hoe griezelig dat ik dit nog weet. Uit te hollen dat ik dit en nog terug te wit te brengen. Wat het is dat ik hier in de kim breng. Ik nog adem in mijn long. Ik oefen het else die mee. Wat ik in breng, want ik breng die hele spit. En ik wist de 4 mij dit. Maar wist dat ik je fun aan mij de Willem komt erbij. En volk het ik me maat dit programma immers nog afsluiten. Want we baby maar mijn koor en de vibe is on. En de vibe is on. Het vibe is on. Yeah, writing history, just practicing something.